In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Goede God, wij danken u voor het getuigenis van velen die ons in geloof zijn voorgegaan en die ons hebben getoond hoe het is om in navolging van Christus onze Heer trouw te zijn tot het uiterste toe en standvastig te blijven in geloof. In de dagen van deze noveen bereiden wij ons voor op de viering van het feest van de heilige martelaren van Horkum. Open ons hart om uw woord te verstaan en te begrijpen wanneer wij lezen uit de heilige schrift. Broeders en zusters, wij weten dat Hij die de Heer Jezus van de doden heeft opgewekt, ook ons, evenals Jezus, ten leven zal wekken, om ons tot zich te voeren, samen met u. Want alles gebeurt voor u. De genade moet zich in velen vermenigvuldigen, zodat steeds meer mensen dank brengen aan God tot eer van zijn naam. Laat ons bidden. Almachtige, eeuwige God, u hebt de heilige martelaren van Horkum geroepen om één van geloof en één van geest te zijn, en zo te getuigen van uw liefde tot het uiterste toe. Ze zijn standvastig gebleven in de belijdenis van hun geloof in de Eucharistie en in hun trouw aan de paus. Heer, u weet hoeveel broeders en zusters van ons ook in deze dagen te lijden hebben onder vervolging en geweld vanwege hun geloof in u. Wees hen nabij. Geef hen kracht en bescherm hen. Wij bidden u dat ook wij trouw mogen blijven in de beproevingen die ons levenspad kruisen. Wij bidden voor onze intenties, voor de noden van de kerk, van de wereld en voor onze persoonlijke intenties. Al onze intenties vatten wij samen in het gebed dat Jezus onszelf heeft gegeven. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven aan onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwade. Barmhartige God, wij vragen u, luister naar ons gebed en geef ons wat wij nodig hebben op onze pelgrimstocht door het leven. Geef dat wij op voorspraak van de heilige martelaren van Horkum trouwe getuigen mogen zijn van uw liefde in de wereld en een teken mogen zijn van eenheid in geloof en geest. Dat bidden wij u in kracht van de Heilige Geest en door Christus onze Heer. Amen. Eer aan de Vader en de Zoon en de Heilige Geest, zoals het was in het begin en nu en altijd en in de eeuwen der eeuwen. Amen. Heilige martelaren van Horkum, bid voor ons. In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen.